Wat interesseert je geweldig, hè? Ja, ik heb toch het recht om het te weten. Stefane is de vrouw van Juliette. Daarom, een beetje discretie kan geen kwaad. Sta je de gentleman spelen, dat is iets nieuws. Trouwens, ik begrijp eigenlijk niet waarom ik het je vraag. Iedereen gaat voor de bijl bij haar. Dat ben ik, waarschijnlijk niet iedereen. Dat begrijp ik niet. Het is toch heel aantrekkelijk. Ja, ja. Ja, waarom dan niet? Zo wou niet. Daar, ben je nu tevreden? Ze wou niet. Ja, ik heb pech gehad. Dat gebeurt ook wel eens. Ja, had haar dat huwelijk moeten aanpakken. Vrouwen van die generatie maken een hoop koude druk. Dus je moet een heel toneelstuk voor ze opvoeren. Die vrouwen die geven zich niet, die zwichten. Arme Stefane. Ze zou wel erg teleurgesteld geweest zijn. Dat spijt me dan voor haar. Zo wou niet. Zo wou niet. En ik had geen zin om haar af te rossen. Wat hebben jullie nou? Even vriend gedaan. Ik heb u horen thuiskomen, dus wij worden bij elke tree. We hebben veel gedanst, veel gepraat, veel gedronken. Praat waarover gepraat? Ik weet het niet meer. Het is een intelligente vrouw. Ja, goed luisteren. Ik begrijp het al. Je hebt juist scenario's verteld, ja. Dan is er echt voorbij gevlogen. Arme Ivo. Je bent zo'n beetje een mondprater, zo'n Casanova. Waarom wil je me toch zo graag onder het dak brengen? Ben je mevrouw de Forge? Toen de programmapunt van je. Hij zal veel te zwaar geweest zijn voor jou. Jongens van 20 al van hetzelfde. Wat bedoel je dan? Dat ik het al lang begrepen heb. Gelukkig zijn er nog mannen van 40. Die interesseren zich tenminste nog een beetje voor ons. Moet ik hieruit begrijpen dat je twijfelt aan mijn mannelijkheid? Doodgeleiden ben je in elk geval niet. Toch zweer ik je dat er heel wat mensen achter me aan zitten. Dat lijkt me normaal als een andersom zou zijn. Waarom zou ik me vermoeien? Er zijn er zoveel. Dus af en toe pik ik er eentje van.